Als er krek meend is, of ik roep een kool, dan sjuch ik maar de egen ticht de beelden van mijn jeugd. Van jongs om mij help is gewoon op een boerderij. Ik begon met kjeltsies en een flink stuk strieën. Als ze krek geboren werden, dan moest ik ze droegrossen. Ze denken er nou alles hoor, maar destijds mocht Melko nooit haar eigen keel droegslikje. Ik ben kunstenaar. Van mij wie het boeren hier een goede start. En het durre even, maar toen kwam ik erachter dat boer ek een skeldwut is. Daar kan ik maar net om wennen. Daar wil ik net om wennen. De nieuwe generatie rent nou tussen de kei. En ik sjuch ik meer hinder staan. Maar in Colorado ben ik voor de eerste keer op een ranch. Yeah, because they're the littler steers that are in here. They have a little yellow tag in their ear, like this one that's standing right here. Yeah. What's the breed? These are pure Angus. Pure Angus, okay. You own the bulls and then you have cows and then you get small ones and then you look for the best one or the... Yeah. Yeah. I just pick them out of our herd because we have pretty good genetics. They're very quiet. They're not very loud at all. No. It's amazing. Het verschil tussen Burkina als der is heel erg groot. Dat zie je al aan het landschap. Op mijn reizen ben ik telkens weer onder de indruk van wat de jongeren al hier kennen. Hoe ze bladzinderwaai aan het werk gaan, met grote beesten omgaan, trekkers besturen en het liep het al hier zo makkelijk. Sommige handigheden vallen daarom helemaal net op. Hey, kom maar. Peter en Reense zijn boerensvan. Ze willen letter de plaats oernemen en zitten daarom op het Noordwind College in Ljouwert bij de afdeling melkveehouderij. I've been able to ride since I was about 2 years old. Everything we do is on horseback. We gather our cattle and we'll brand, and we have enough cattle that it'll take us about 4 or 5 days to brand everything. And then this is a skid boot, and it keeps them from burning their hocks. When they stop, especially when you rope off of a horse, as soon as you throw you want them to stop and get their butt down, and then their legs. This keeps them from hurting themselves. Yeah, you do different things with the horse. That's clear for me now. Kara en Sarah kennen elkaar van de Future Farmers of America. See, you can kind of see in here. It's just got an auger on the bottom and it augers it out right here. And then you put the wheat in at the top. And is it your own wheat or you buy it? This is our own wheat from this summer that we harvested. De Amerikanen wil ik in contact brengen met mijn nicht Liesbeth, want die had thuis een hindermelkerij. Wij melken voornamelijk Fries en Havelingers. En de Havelinger, het ras Havelinger, dat wordt gauw te dik. Dus die hebben net zo volle nodig. Nou, we scheiden de hinders omdat de merrie Oudai die produceert melken en oors dan drinkt het valt zit op. En bij kei is het verschil dat de keeltjes gaan gelijk bewaai. Of gelijk naar een dag of een uur, dat is per boer verschillend. En de koolbloot dan gewoon trojan. En bij merries, bij hinders, heb je dat net. Dus die stappen na 1, 2 dagen. Uiterlijk dan houden ze op met melken, jong. Dus dan hebben we geen melken meer. Dus daarom
worden ze oedai, worden ze scheiden en jongens dan komen ze er weer bij. Als bijen moest ik wel melk drinken, want het weer goed voor die. Ik heb het nooit lekker vond. Maar een hakballen van koolvlees ging er wel in. Toen ik in de stad wenne, stopte ik direct mijn vlees eten. Want ik wist niet waar de koolwei kwam. Na 14 jaar kwam vlees weer op het menu, maar nee, nog steeds geen melken. Aan het eind van de simmer neem ik Lisbeth en haar stiefbroer Dennis mee naar Colorado. I don't know. Like, you want to keep your hand out from, like, you don't want it right in your face. She chose to go the left first. She feels that this horse makes 2 right-hand corners. Het don't rain much here. Yeah, no, it's, we've had a really dry year this year especially. And when was the last time it rained here? Probably at our derby, which was July 4th weekend. So yeah, and I mean, it actually poured then. Pretty soon they're gonna have sheep come out and it's called mutton busting. So what they do is they have the little kids and they have them like in helmets and vests and they grab onto the wool and try and hang on and ride them. So. Oh. Yeah. All right, one-handed with I think I really did. That was a good ride. There was one time when I went under the sheep and I just kind of kept holding on, and the bruised ribs that I got from that told me that that was a bad idea. De ranchers van Diertrail komen naar Friesland. Ze zullen zien hoe wij je workje. Voor de Amerikaan is alles nij en oors. Welcome on our farm. You can see we are here in Legermeden. So we call this area. It is the lowest point of Friesland. And I will show you around. Here we have our Kuhlkol cow house. We milk 80 cows. How many times a day do you milk the cow? We milk 2 times a day. We start in the morning at 6 and in the evening at 5. So, like, how many years can you milk each cow for? Normal cow is 4 to 5 years and then it stops. When they're done with like their milking career, what happens to them? Do they just kind of hang out or? No, then they go to the Slaughter. Yeah. Yeah. Do you guys brand cattle here? No, we got numbers on the neck. And there we recognize them. Even with all the extra moisture, do you guys fertilize every year or every other year? Is there a cycle? Or is that why the secret to the greenness? Yeah. We got enough water here, so that's not a problem. We got a lot of problem keeping the water off the land. Yeah. That's our problem here. We are now on the top of the dike. Now we have on that side we have the Waddenzee. When she is going high in the winter, all the water came this way, and then the dike protect the people on the other side of the dike. When we were actually looking at the dikes, that was really interesting to learn about how all of the system is underneath ground and that it's basically protecting the farmers. I think the Dutch are great at water management. Nou, we staan hier op zo'n veengroen en we gaan greppels in het loon omdat van het ontwetering van winters valt een soort wetter. En omdat het van het loon aan in de maat lezen de ekers roen. En aan het eind van de ekers lezen aan beide kanten greppels. En die rennen naar de veeta. We hebben een winterpeil en we hebben een zomerpeil. En dan kun je mooi op peil mjellen.
Yes, dus dan greppelen we de greppels maar de greppelvlees uit. En dan graven we de buis aan beide kanten weer wat vrij. Dat het water er weer goed doorheen komt. En dan kan het water weer goed voortkomen. Welcome on my farm. This is the farm where I live. And the place we live here, it's called Welsrijp. We milk horses. It's just a little aspect of the farm. These three on a row, they get milked 3 times a day. And as you can see, they have not a foal, and the foal is in the other stable. And you'll put them back with their full bird. Yeah, in the afternoon we put them back. And horse milk is good for just skin problems. Eczema? Yeah. Little mouthful. Little. Like the whole bottle. Like Helemaal goed. Ben just Dominic and this only water. Yes, please. It's like watered down milk. It's not bad, not bad. We have a cow and we put him in a cow, cabos. Food, yeah, food trimming of cows. Is there a reason why you do not do it in America? Are they have other hooves there? And usually they walk. There's enough like gravel in our fields that it doesn't really get too bad. We are milking the cows, and here are fleas. Yeah, for the meat. Yes. Yeah. Is it also a system you have in America that all the cows are separated? Yes. I think that in looking at how we do things, it would be easier to take some of the farming practices from here and put them in place in Colorado. Because in America, you know, it's so industrialized, and out here it's still more family-oriented, and it's just really nice to see that all the care and like the work and time that goes into the business of it. Now we have a milk robot. We have him at April of 2011. And why we have chosen the robot? Now my father has not so good shoulders, so this is very easy for us to milk. Every time he has one cow milking, then he makes everything clean. That's very easy, and we are very happy with this robot. And you can see now, this is each other, and the up you can see what the expecting milking was, and the other see you tall, that is what he gives. How does the cow know to come in? For the first time is that very hard for the cows to know that, but now is it the cows also all went to the robot. Dus they know I have now so much milk in my, dus I think I go to the robot. I think the kids here are very proud of what they do and what they're going to do for the rest of their lives. They take a lot of pride in that, and they have a lot of fun with it. And they just seem more relaxed, and they just have fun. They're not serious all the time like we are in America. The culture here is just very happy. I think all the kids here are very determined to take over their farm at a young age, and if they don't want to, then they just tell their parents they're not going to. But it seems like most of the kids over here want to take over the family farm and keep it going down for generations. First we lay it around here, and then we do it behind. And then here, and we do it like this. All right. This goes through here? Yeah. All right. This one in the middle. Oh, okay. Just only one, and then this is necessary. Overall, the project has influenced me. My perspective has changed a lot because it's hard to explain how you do something because it's an everyday thing and you take it for granted and you don't realize that it's an actual skill, it's just what you do. So breaking it down and trying to explain it was very difficult at first. Being over here and seeing them, you realize that it's just as hard for them and you get more comfortable with explaining it. And a lot of things aren't that different.
Ik ben benieuwd hoe Colorado eruit ziet door de egen van deze jonge Friezen. Ja, heel keel, heel dar, alles heel bruin. Ja, hun zeggen dat dit hier is het eigenlijk heel goed. Het is heel green, het is heel wierdwest. Maar nee, wij vinden ja, wel heel bruin. Ja, heel dar al hier, wel aardig dit, heel droog. Het is echt precies zoals ik me vaststelt hier. Alleen ik heb me alleen een beetje green vaststelt, denk ik. Want het is hier seizoen dat het heel green weer. Maar dat is het eigenlijk net. Hoor kan dit, jongens? Hebben we dat? Wat gaat toch makkelijk? You have a rotation system of 3 crops mainly. Yes. Yeah. And Between wheat, corn, and milo. Yeah. Summer follows when like you won't plant on it for a year and then you won't rip it up anymore. You just plant straight into it. And then people around here have been doing that for a while because it increases your yields. How many land is around here? We own about 12,000 acres around here. And how many cattle do you got here on this land here? On this land we have, over there where we have like 150. And then we have about 200, between 200 and 250 in Kansas and Nebraska. Wow. Yeah. And what sort of cows do you got here? Only English? It's mainly Angus, but the ones that have a white face, those are white face Black Baldies. And then we have Red Angus, and those are the Red Angus bulls. Hey, just take this section that's standing here. Ik hoop het past. At home we got 3 tractors, one with 50 horsepower. No, that tractor does not a lot of work. One of 80, and that's probably a normal size tractor, but not like this one, 500 horsepower. He was 60 feet wide? Yep. When it's all folded out, it's about 60 feet wide. Ja, ik hou wel van machines, dus die hele grote trekkers en dat soort dingen, dat maakt het wel altijd indruk op je. Ja, dat heb je in Nederland net, dus dat is een heel groot verschil. Net vergelijken, want dit ben gewoon trekkers, die hebben meer dan 400 pk. En die ben ik wel, ik denk wel voor jou keer zo groot dan wat je thuis hebt eigenlijk. Oh ja. Je bent eigenlijk in met dat beestje en je rieden en je show je heen. Het is correct een film, eigenlijk. Je show je heen en ik denk, ja, het is toch eigenlijk wel... Dan, ik heb mezelf geknipt, ik denk, hier ben ik het wel echt. Maar dat wie echt, ja, het wie echt mooi. Just get right behind it. There you go.
oud bent. Ja. Het is heel revolutie. Ja, dit is heel erg juist. Dus ja, hier lezen ze de Kai Pladel. En we hebben de Kai gewoon steen. Dus zie je, waarom gaan we zo'n grote flex? En dan wordt het liefst een handhamer. Ja, Amerika, hè? Het is zeker een manier van hoe je ermee om kan gaan. Nou, het laatste vond ik heel interessant. Ik moest echt zien van, dan komen die weer wielskatten in de halt in de minuten snijden. En dan begint het stukje van de hoed maar er even aan, die man heel vakkundig kon voorzien. Tja, daar, wat er nou onveilig omzetten ligt. Dat zie ik bij de zo'n bunker, ik weer vaak leuk. En klappen, dan is het veld er ook helemaal aan. Je groeit ermee op en je bent wend, maar als er een keizersneeuw hebt, dan zie je dat ik. Dus vind je het net heel schokkend, vooral interessant van, nou dit is dat. En zo, hoe zit het in elkaar? Want dan heb je kwaliteit te lezen gewoon van, dat is die maag en dat ben een long en dat is het hart. Nou, dat had al even zien litten in vrede, nou, dus ja, dat is wel interessant. Heel, weet je hoe wat het mes doen is? Zodat het net in de ingewand snijdt. Als je er een puntje op hebt, dan stekst de ingewand een stuk. Ja, met die conferentie van de FWW, die met beginnen was binnen. Nou, dat wie toch wel heel erg een cultuurskak om dat samen te nemen. Dat wie wel heel erg, ja. Dat wie wel een cultuurskak, ja. There we go. Hey, would you guys welcome this guy into your group? He'll make it very interesting. Will you guys welcome her into your group? Will you guys welcome, there we go. Would you welcome, there we go, right into their group? Would you guys, you're gonna go? 1, 2, 3, 4. Speciaal, heel speciaal zelfs. Wij hebben ook wel van die vereniging zoals AEF, de Grijze Jongen van Friesland. En dan, dat gaat vol los. Wij zitten met z'n allen om tafel en dan komt een spreker, die vertelt ergens over en een ouderin, nou ja, dat is klaar. En dan blijf je vaak naar hen in de kroeg zitten en dat is het. Hier weer gewoon echt hier een complete dagen, nou een heel weekend eigenlijk weer inroosteren. En weer een soort van teambuilding weer hiervan maken. Step back just a tiny bit so it's not so awkward. Not too much. But everyone, longest to listen, ready and go. Third thing you're gonna share is what you do on a rainy day, and the fourth thing you're gonna share is de klapping is jong en dat iedereen zijn maai gaat in die massahysterie en al dat soort gedoe, dat zoen wij nooit man. Nee. Ja, dat is net mijn ding. Dat is denk ik toch wel duidelijk stoomskruid. Nou ja, dat hersenspelerij-idee, dat
stipt me net zo aan. Ik denk dat iedereen voor zichzelf denken moet. En ik ben om een rijtje 14. En dan krijg je al zulke dingen te verhapstikken. Ik denk dat dat nodig is. Nou ja, het kwam er eigenlijk op deel dat ze succes maken moeten en dat ze iets bereiken moeten. En dan ben je het rijtje 14 en dan denk ik van ja, dan hoef je nou op zich nog net echt zo bot met wanen te wijzen. Dat er zo indruk wordt. Wat ik ervan jongen heb, hoe die band een beetje in me kon stekken, dat zo net echt mijn volk wijzen waar ik echt maar weinig ken, zeg maar. Kun je wel boeren kennen, want het is vrij makkelijk. Je hebt een plakje groen. En hoe zegt een plakdeel is het melkje en dan vierde ze een hak op een zwarte groen en dan kies het niet in te melken. Dus daar werken die houden we jongen. Ik wil hier blijven. Everything is green and there's water in everywhere. The people are wonderful and polite people, funny. We're always laughing. I would love to come here and see everything again. It's an incredible place, and I've had a lot of fun here. Ja, ik had hier op pensioen. Ik leerde wat als alleen een Malone-wedstrijd niks meer door. Wat er meer kijk vind ik. Het is gewoon zo deed als wat eigenlijk en dat je een irrigatiesysteem, dat is ik hartstikke duur. Vooral hoe ze dat met die keln vangen en zo. Moet ik echt nog hinders en melasso's. Ik dacht dat gebeurt niet meer zo vol, maar blijkbaar wel dus. The whole place is just gorgeous. I love it here. Ik vind het mooi om te zien, maar om er op de borden in. Ja, gewoon dat zo geweldig was. But it was really awesome. I'm glad I came. Als ik straks in Friesland kom, dat ik eerst in Gersingen zitten van, hé, ik ben er weer.